me missen, ben ik aan het vissen. Of ben je dat maar door? Nee, we gaan vissen. Oh, ben ik even te vissen. Nou, dat is die nou hier scherp, of met de kar wel heel zwaar, denk ik. Nou jongen, ik wil al rijden, jongen. Ik ga chauffeurken. Moet ik trekken hoor, dus dat is even een ruks van de bouw. Ja, die komt zo. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Van Joet op de planning. Ik zal zo even mijn heid bij een klus van Siepsje. Die ben dwaande mij een park in Damwoord, zeg maar, ja, leeg te halen. Dat wordt helemaal vernaaid en op naar online, zeg maar. En er is ook een viever. En die viever die gaan ze dus leeg halen. Dus er zit ik vis. Nou ja, kom maar hier weer. Omke, tjibbe, pibbe. Ah, zo. Maar die viever gaan ze dus leeg halen. En daar komen dus ook visken uit. En misschien dat wij een PR-visken van die nieuws theatertuin krijgen kunnen. Dus wij zullen er even bij zijn, Heid en ik. En verder, ik hier eigenlijk van plan om te jaren mijn zaken even hier wat speelwijn te halen. Zon. Want uw zonbak is wat uitdroegen. Daar zit al hier onkruid in, dus dat moet er even uit. En er moet even nee-zon bij. Dus ik denk dat de zaken me vanmiddag wel even helpen. Met de skelter of zo wat. Dan ik even een krode of een shoveltje. Ja, dat is wel goed. Maar dan we even die zonbak weer fris en fruitig. Maar het zit die band dat ik wel mooi een bordje kennen. Dus een bordje meestal hier een persoonbeeld trouwens. Maar dan kies het thuis ik weer bordje. En voor de rest had ik net vol op de planning staan. Lekker genieten van de bandjes. En even zien wat de dij brengt. Hoi Jero! Stuk wat zei ze? Stuk wat zei ze? Zeg maar goeiemorgen en naar je dij en naar je vlog. Dat is net een pronkje. Maar een lekkere ballenkappie. Gouden wiefje. Nou, Beb past in de beeld ook. Beb past in de Hotsa leven. Hotsa, doe ik mijn paken mij. Doei! Hier in het busje. Je neemt niet bakje. Even in het bakje. Meter is weten. Meter, hebben we dat nodig? Ik ben net de beste rekkender, hè? Denk je? Gissen is... Missen. Mocht je me missen, ben ik aan het vissen. Of ben je dat maar door? Nee, we gaan vissen. Oh, ben ik even te vissen. Heb ik hier even een Siep? Ja. Siep is mijn grote vriend vanzelf. En Siep werkt bij de gemeente. En nu iedereen dan woont, er is al jaren en jaren een hele grote vijver. En maar die vijver mag leeg, maar die mag uithakkelen worden. En dan denken ze dat er een hele grote visje in zit. En dan worden die visjes erin met grote netten en zulke dingen proberen ze die eruit te halen. Nou, ik zei het even, dat is wel heel leuk. Ja. Misschien zit er nog wat leuks van het theater in, visjes. Dat zou ze maar kennen. Ja. Spiegelkarpers zijn er eens van hem. Oh, die mama houden? Ja, nou ik zeg spiegel. Had hij dan een spiegel op haar? Ja, dat weet ik eigenlijk. Dat zelf wel zo. Maar vandaar. Dus daar reden we nog even heen. Ja. En dan nemen we hier maar afsnemen niet bij. Dat vind ik dus wel leuk. Ja. Dan hebben we weer wat. Hebben we wat. We zijn in Damwoord. Ik zie al wel wat hikken staan. Nou, we zullen zien. Er komt meer volk op haar. Ach, wat leuk jongens. Ik ben meer die in deze vijver vissen. Nou, ze ben je mijn squallen, dacht ik, hinnen. Om te zien hoe en wat het al hier gebeurt. Hoi! Daar is de maar. Ach, goeiemorgen. Je mag heel wat drukte hier, Siep. Ja, heel drukte hier, hè? Nou. Al die mensen. Ja. Mooi, ik zei er maar maar even meekomen. Ja, leuk man. Dit is wel een hele orenklus, dit doen we net aan. Nee, dat doen we net al. Nee. Ik zal zien dat ik een beetje dichterbij kom, hè? Ik heb het wat beter zien. Dus even zien. Als nog goed kan stromen, dat is wel. Ja, dat weet ik. Nou, zullen we even zien wat zal je vangen, hè? Allemachtig, vet van vis.
Wat een joek is het, joh. Hij stop. Oh, daar. Mike, je moet vragen, hoe vang je hem deze vis nou? Op dit moment maar elektrisch. Oké, en hoe werkt het ongeveer? Dus er komt een min en een plus. Die zit op een scherpnet. Ja. Dan breekt een elektrisch filter in. Ja? En daar loopt ze vis op af. Oké, dus dan goes al je naar dat plakt als daar. Ja, op het scherpnet. Aha, Helemaal heel iets bereik, hè? Helemaal bereik van een meter. een meter. Ja, Oké. een meter. Oh, en dan is die wel groot. Ja, maar met dit systeem vangen we winnen, maar in overal. Oké. Nou alleen de marine wel al op. Hoe je hem net naar squallen? Nee, ja, ik ben spannend. Ja. Je mag gewoon even uit de klas waar je heen. Ja. Wat verdorie, hé. En we gaan zo'n pruttenvis van. Ja. Ja? En roek je hem met ek? Ja. Roekt net zo fris, hè? Heel vies. Ja. Komen ze hier aan, Siep? Komen ze hier aan, Siep? Hier komen ze in, ja. Wat ik nou met elkaar. Ik weet het niet. Nou, dat zit ik niet. Oh, het is net zo vol. Het is een beetje vies wetter. Ja. Zo! Maar dan krijg je een filmpje. Oh, jeetje, jongens. Wat een joekels. Het spettert weer over hollen. Lekker, lekker. En er komen nog meer bij nog aan. Het is natuurlijk echt prachtig. Zoals, dus wat oors is oors. Dat is altijd mooi. Nou, we gaan even een rondje dwars. Je eruit. Ja, het is heel mooi. Kleutertjes. Zie, ik wil even naar meester Jan. We hebben een meester Jan daar. Meester Jan. Meester Jan, wij zijn ontvlacht. Wat vindt meester Jan Op ervan? YouTube. Wat vindt meester Jan je voor? Wat ook in het voor hemzelf maar zo. Ja, maar ja, ik zeg hoi. Wat vindt meester Jan hiervan? Ja, als het vis in het water. Ja. Wat vindt meester Henk Jan hiervan? Ja? Mooi zo. Mooi zo. Dat is fantastisch. Hey, wat vinden jullie ervan? Asmara, wat vind je ervan? Heel leuk. Ja? Ja? Stinkt het heel erg? Wat doe je? Ja, heel erg. Dat is op YouTube. Dus... Ben ik nou mijn vlagkamer de kwiet neem stoet van mij hoor? Ja, is helemaal goed, ja. Ben je stoet van nou chits, hè? Ja, ik ben shit. Ik ben shit. Nee. Ja, maar ik wil even stappen. Doei! Dit is een meter sequoia, dat is de Latijnse naam. En je weet dat is bij hem heel nog uitstonden weer. En toen hadden ze in China, in een of andere dal, daar stien nog treien. Die hadden ze vonden. Ja. Je wist wel dat er bestaan is, of fossiel. Ja. Maar dan hadden ze weg vonden. En van die treien bij hem, die daar in China stien, in dat dal, daar hebben dit al je weer naast zaten van. En nou vermenigvuldigen ze Ja, weer. en ik denk ongeveer 30 jaar alleen ga hij mij een collega van mij toen, welke bij de gemeente, gaan we deze bij hem planten. Toen weer er ongeveer, zag je het. Oh, wat mooi. En nou is het, Dat... voilà, zag je het. Oh, cool. Ah, dat is is wel mooi. rood. Ja. Planten die nog niet dood. Nou niet. Ah, leuk. Nou, dan word je goed op de sport. We gaan een bakje koffie krijgen. Dus dat is mooi. Die man ben je natuurlijk goed aan het werken en dan kun je een bakje koffie krijgen. Ik zal hier nog even chillen, want dit wordt het maaie plan. Nou ja. Ik ga er zelf net zo volle doel, maar dit had niet naar maken. Oh, dit is een kennis van u die had. Oh ja. Een kennis van u zit het. Maar kan hij dit wat tekst uitleggen? Ja, want ik zei kijk, van shit, dit is, ik zei, van mij komt de volle meer wetter in ieder geval. Ja. Dit is het plan voor het Nijenpark. Ja. Het Nijenpark, of de huidige fever is ongeveer nou hier, wat we nou als fevers zien. Oh, dit is echt volle grutter. Ja. En er wordt eigenlijk een verbinding maken die kant uit, naar het Sleerta. Ja. Want alle water van een hoezenspel waar die komt, dat komt aan hierin en dat komt ook weer in de fever en dan zit er een overloop in en dan kan het weer over. Oh. Ja. Aha. Hier komt een brage. Er beginnen ook nog verschillende BM uit. Dat is kruisen of zoals die BM niet onder al je uit. Maar dan kom ik een hulp uit een BM in. Ja. Dan worden de fevers weer grutter maken. Ja. De paden worden online. Hier is nou net een looppaad, maar hier komt echt nog een schelpenpaad. Ja. En dit is de bestaande geitenkamp. En hier zit nog het bestaande hekwerk. Nou, dat hekwerk wordt dan plaats, dat komt hier weer al hier. En al het modder wat hier uitkomt, dat wordt verdeeld over het park. En het, wordt al hier, het is nog al hier vlak, maar dan wordt het al hier glooiend maken. Er komt wat verhegingen in. En ja. wat leuk voor die band. Echt mooi. Voor de bijmooi is het hartstikke mooi die uitzien. Ja. Hier kan je zien dat die ellipsen, dit, wat is een verheging. Dit is wel een verheging dat het erom leidt. Ja. Hier kan je een verheging zien. En, het misschien hier van de mooiste dingen, er komt eiland in. Ja. Ja, hier zit een neerskwallen. Hier zit een neerskwallen. Ja. Ja,
Prachtig mooi. En je wil echt heel graag dat de squallen, dat mei wordt, en daarom ben je bij je nou echt, dat die mei Ja. worden in het beleven van het park. Eigenlijk dat het park meer benut wordt en beroep wordt. Want het is nou eens heel rustig hier, maar dat het... Maar dat de Benderk er mee Ja, over. ja. Wat hast u daar? Laat me eens even zien. Hij heeft die cellfoon. Gauw in het water. Doe een stukje hier. Oeh, cool. Ja, zelfvisseling. Ja, goeie hulp. Hey, we gaan. Weer hier nou nog even langs ons born. Want juster hier ik natuurlijk met het spandoek dat boert bezig was van de boervrouw. Die weer 24 jaar bij de zaak. En ik denk dat wil ik je hem toch even showen. Hier zit er. Trek ik erbij. Hoe cool is dat? Nou ja, moet ik toch even mee hem dealen. Hoi. Zaak is weer uit Skallenwijk. En ik zei tegen hem van, hey, we gaan de zonbak dus even aan. Dus hij is al druk bezig. Hij is al bij de zonbeeld van Pakers Zaken. En Jelke helpt hem even. En ik had golfkarken en dan neem ik aan mooi de troep die thuis nog leidt. De trampoline ronnen en doos en dat soort dingen. Die neem ik mooi mee. Smit die er op een rotzooibeeld. En de man neemt dus zo mee. Oh, dat ben een tuinkessers, ja? Jee! Nou, tuinkessers. Komt dat mooi uit. Mag ik de karel wat naar achter en naar zaken? Klasse jongens, sterke jerken. Hoppa. Hoppa. Nou, ik staan we op die Pakers Zaken de tuintje zien, joh. Met een man en mij. Nou, dat is die en nog hier schep, als we de karel wel heel zweer, denk ik. Haatsenflat. Nou, toppers. Op naar de zonbak. Hoe de dik? Ja, hoe de dik, ja. Mijn niet achter je man. Ja, tuurlijk, maar dat we in de golf. Ik ga in een golfkar. Haha. Nou, dan gaan werkpaden en sierpaden, hè? Ja, van beide soorten maar je wat. Hè? Kom op, Jelke, kom op. Oh, ik denk, wat doet die? Kijk nog eens, zat je in je been, mooi jongen. Hey. Ik ben echt snel. Doe best joekelsnel. Oh, rem je. Ik leer het gewoon. Even zien, komt daar wat bij. Komt daar wat bij. Ja. Oeh, nou, en wacht je. Ja, even zaken. Hoi, Boekie. Oh. Tje, maak je de zonbak weer even dat we direct echt een bordje kunnen zaken. Hoi, Boekie. Zwier. Nou, maar eerst het onkruid eruit zaken. Daar zit een skoffel. Ik kan niet verder. Neem maar in, man. Ja hoor. Dankjewel. Zeg ik dankjewel, Heid? Dankjewel, Heid. Ja. Ze werkt even Tje, de burgers komen er bij jongen. Dan mag het goed komen. Ja. Joepie. Hallo, daar hier we weer. Kijk maar, kijk. Ben je maar klaar voor? Ja. Let's go. Nou, gaan we op naar de rommelbult. Gassie. Ga op die lolly. Als toen nou in de dwarsjes door, doe ik het zwembad. Vet handig, mijn baby. Ja, dat is het. Ja, is zo handig, joh. Mijn beeld lezen. Die ga ik er ook door. Die wat op een greenbelt bedoelst. Breng die maar naar de greenbelt. Goed zo, jongen. Hou maar. Nou, 3, 2, 1, go. En wie zullen we dat zaken? Dan maar stoel heel nou weer vasthouden. Ja. En dan ga ik de kroon erin. Feestje. Ken dat? Ja. Shit, zeker bij die op scuppel zetten. Ja. Doe het beter, hè? Ja, die. Oké. Jawel. Ah, poppies. Poppies. Zie je nou? Hey. Is Mary. Nou jongen, ik wil al rijden, joh. Ik ga chauffeurken. Moet ik trekken, hoor. Dus dat is even een ruks van de bui. Ja, die kan wel. Kom maar naar de greenbeeld.
Matten zie je het al wetten, jong. Ziet er al wet, jong, maat, jong tot dit, hè? Hoppa, klasse jongen. Nou, die hamer kunnen we maar naar huis, maar we de skep nog even oprammen. Woehoe! Doei Marty! Is het echt een jong? Ja, Maarten is altijd wat jong, hè? Ja. Ja. Kom maar dingen zien. Wat zie je daar hier? Best. Nou, beter dat ze wat bang binnen van de oren trekken dan net. Prins jongen. We moeten opwachten. Ja, zo goed. Gaan we zo over praten dat het, de man thuis komt van de werk, de meid het op het heenbordje. Dus hij is goed voorzichtig. Maar nou ben ik een beetje zo'n kind, maar hij is goed voorzichtig. Ja, beste waar? Nou, neem verder. Does? Ja, je mag nog even de doos ophellen, hè? Oh ja. Maar de trampoline door. Zo, we hadden de laatste bril erop smitten. Toppie. Nou, van de morgen ben ik mijn paken zaken naar Den Waldwest. Gaan we bij de viskingsjongen. Ga ik die naar die verteld? Kan je jou maar schillen? Of we de 4 weer leeg halen, hebben ze alle visken eruit. Ja. Gelijk die allemaal eens zien. En van de middag heb ik mijn zaken de zonbak weer netjes maken. Ja. En we hadden brullen weer voortgebracht. Dus we hebben een leuke dag van de netzaken. Ja. Hey, ik zou zeggen. Voor dit een leuke vlog. Abonneer je en zet een leuke comment. En via het net de chill app te downloaden van op die tablet als telefoon. Hey, op een night shit vlog. Hey hoor!